Als het over Limburg gaat, dan weet ze dan kennen we de clichés onder elkaar naaien. Dus Floy, oorles, vastelavond, rieu. Maar waar we het nog niet over hebben gehad, is de blaasmuziek. Help. Zeg ze Limburg, dan zeg ze blaasmuziek. Zeg ze blaasmuziek, dan zeg ze Limburg. Veernemen zelf. Knip. Veernemen is zelf trots de provincie van de blaasmuziek. Ja, komt dan nog een keer. Maar hoe komt dat vandaan? Dat kan voor goed liggen in deze video. Zondagmorgen blaasmuziek, blaas me griek. De oudste aanwijzingen voor de Limburgse blaascultuur komen uit Toer. Wat ook leuk om te zeggen is, het is het witte stadje Toer. Dankjewel. Oké, Toer, het witte stadje. Veel mensen denken dat de herkomst enkel te maken heeft met de rivaliteit tussen de koninklijke en de kerkelijke harmonie van Thorn. Maar dat is niet de hele geschiedenis. Voordat ik je dat kan uitleggen, moet ik misschien even de mensen bijpraten die niet weten wat de bokken en de geiten zijn. Ik ben geit en ik vind het fijn om geit te zijn. Kijk, er zijn twee grote harmonieën in Toer. Toer, ja, nog steeds. En nu is het meer muzikale rivaliteit. Maar vroeger was dat wel anders. Check deze. In de regel zijn er twee soorten mensen en dat zijn bokken en geiten. De voele was van de buk, dat lag eerder opgestrooid als de voele was van de geit. Ik neem mij Rome is bok. De geiten, dus waar je zelf weten, we zijn zochter. Tubé is geit. Die ging toch altijd naar die negen bekken. Het witschuim, dat is van chef en Richard, dat zien de ooie buk. Korsjes, geit. Want het is niet een begrip hoe het mogelijk is. De zuster van mijn moeder. Dus ook een ras-echte bok. Trouwde met een ras-echte geit. Die dacht, hoe is dat mogelijk? Ja, dat is toch gebeurd. Als de liefde dan toch overwint en een bok met een geit trouwt, krijgen ze ruzie over in welke harmonie de kinderen moeten spelen. Als je kinderen zou hebben, dan naar welke harmonie zouden die dan gewoon voor? Ik denk naar de kerkelijke. Ja. Als je de mensen willen. Je kunt je voorstellen dat de grote rivaliteit er ook juist voor zorgt dat de muziek ook steeds naar een hoger niveau getild wordt. Dan gaan we nu over tot het bekendmaken van de uitslagen voor de concertafdeling van deze avond. 236,5 ton. Enfin, de bokken en de geiten dus. Maar de blaasmuziek begint niet daar waar de ene harmonie twee harmonieën worden. Wacht even. Waar kwam dat ook alweer door trouwens? Dat is gekomen door een pastoor. En wie dat zag, wat wordt er toen gedaan? Nou, dat was het bestuur van die harmonie, die toen alleen nog maar was. Hoor. En nu waren jongens die maakten dansmuziek. Hoor. En dat hij pastoor, dat wel geren, dat is maar goed oefenen. Maar nu gingen die ook zondags de café, weet je wel. Muziekmaker. Ja, en dat hij pastoor niet geroneerd. En hij had een paar keer daarover gewaarschuwd dat ze toch niet moesten doen. Maar die jongens luisterden niet. En dan wordt hem zo erg. Ja jongens, dan moet je maar zelf weten. Ik bedank me van het bestuur van de harmonie. En die met mij willen komen, gaan maar met mij met. En dan richten we een nieuwe harmonie op. En dat is ook gebeurd, joh. Oké, dat is helder. Maar daarvoor, hoe ontstond er überhaupt een harmonie? De oudste aanwijzingen daarvoor komen uit 1717. Uit Toer. Ja, eindelijk! Dat is het goed gezag. Toer. Kijk met. In 1717 overlijdt Anna Juliana, de vorstabdis van Thorn. Er moet dan een muzikale heilige mis georganiseerd worden. Dat gebeurt hier, in de abdijkerk van Thorn. Voor die mis zijn muzikanten nodig. Thorn zelf had toen een klein muzikaal gezelschap. Dat was lang niet voldoende voor het grootse afscheid van Anna Juliana. Dus toen zijn andere muzikanten uit Roermond en Sittard erbij gevraagd om dat muzikaal geheel te verzorgen. En opeens was daar een volwaardige harmonie. Alles klonk goed en mooi en liep in elkaar over. Dus Limburg kan zich met recht de provincie van de blaasmuziek noemen. Ja, ik heb het begrepen.
we kunnen ons met recht de provincie van de blaasmuziek noemen. Want de dood van Anna Juliana bracht verschillende muzikanten samen in één harmonie in 1717. Dat is de eerste aanwijzing en alles wat daarna kwam is een voortzetting van dit grondvest dat er dus al lag. De Limburgse blaascultuur is echt in Limburg begonnen met Limburgers uit Thorn. Ja, daar ben ik weer. Toerjaal. Nee! Tour, samen met Limburgers uit Roermond en Limburgers uit Sittard.